Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Blijf net zitten stil. Deze weken ben we een hele week lang. Alle dagen bij Frieske muziek in Eersterik. Knettergek oudere jongeren. Beetje shit maar zijn zin, een beetje bij de brievenbus. Zeg er even wat water in, hè? Die man die snapt er niks van. Ze moet denken, die verrekte Hollanders. Anneke en Griet besluiten maar eens even de bergen in te gaan. Heidi, deine Welt sind die Bergen. Heidi, Heidi, la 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 la. Hier weer wij in Eersterik, een hele wieke wil en muziek. Anneke, Griet en Techno Klaas en de fjouwe troubadours. Holladi, joebi, joebi, die, ha ha ha. Holladi, joebi, joebi, die, ha ha ha. Holladi, joebi, joebi, die, ha ha ha. Holladi, joebi, joebi, die. Lekker fris. Oh, heerlijk. Zo lekker, denk ik. Bliksem, dat is koud. Beetje shit maar zijn zin, een beetje bij de brievenbus. Oei, oei, oei. Schoon, die gaan nog helemaal naar de... Wat is dit? Lekker fris, heerlijk. Nou ja, ik ben hier dus nou een dag of 10 en dat denk ik, ja, geweldig. Dat vind ik het zo'n oren wereld. En ik heb nog zo'n oren natuur, maar dan maak ik weer een hol, want dan zie ik weer om de vlak. Hé, wat gebeurt hier? Anneke net wie het maatje hier. Potjandori. Want ik vind het geweldig zoals deze vrouw die wij hier in Eersterik. Ja, en dat denk ik van ja, dat is toch, dan mag je toch aardig kennen. Maar ja, als jong bent zal dat echt wel lukken. En hij is in bedrouw en een band en alles. Maar ik zoek net kennen. Nee. Maar ik vind het machtig. Ik vind het echt machtig. Film, je krijgt zo'n fotograafje. Dit is toch adembenemend, of net? Je steen wijver op de bühne, het viel als een twartus. Oeral terug is het provincie, jong is een feest voor ons. Als wij speskes brengen, horen willen als verdriet. Spontaan oeral mensen mij in, jongen wij graag is Frieske lied. Waar Frieske jongeressen, onderwijs mij maar in doen. Om de meesten te vermijden, breng eens liedjes mij in gevoel. En dan even jong en doosje, en de voetjes van het waar Frieske jongeressen, onderwijs van jou verdient. Waar Frieske jongeressen, onderwijs mij maar in doen. Om de mensen te vermijden, breng eens liedjes mij gevoel. En dan even jong en douche en de voetjes van het vier. 12 Frieske jongeressen, onderwijs voor jou verdient. Ja, nee, maar ik bedoel, maar wij hebben bij ons volle gruttere plakken om bij het water om te zitten. Maar zo zie ik echt zo'n mooi plakje hier.
En dan is die wezen maar heel liets en rotsig en stjen. Maar wat een willen. Naast het hotel in het centrum van Westendorf ben ze een merk aan het opbouwen. Foekje Douwme en haar man zijn er klaar voor. Ja. Nou, die maakt er hier horen als voorbeeld. Normaal wel, ja. Dat is het mooi. Nou, dat is mooi, hè? Wat let er in? Ja, van vroeger. Dan, dan. Vroeger ik. Ja, want ik zei al, ik zie het er op de bladen, er kwam er niks uit. Ja, sokkelitsen. Oh ja, leuk. Wie hengel, ja, ik ben oerbebbers. Nou, dat ben jongens, dat is net geschikt voor. Ja, je had hem wel beppers zeggen, dan neem je ze niet mee. Ja, ik heb wel beppers zeggen, maar ja, die ben 20 en 12. De shot dat deed mij niet zo. Maar ze voegelt. Ja. Maar dat werd nog een fluitje, hè? Ja. Ja, als die er gaat. Oeh, dit komt al hier op de televisie. Nou, we zagen het in de kranten. En omdat de 5 troubadours meegaan en we wisten dat Gurbe meegaan, dus we zeiden, nou, dan maken wij ook maar een keer mee. Want Gurbe is de favoriet? Ja, nee, dat is mijn neef. Familie? Ja, dat is mijn volle neef. Dat is echt heel raar op dat wij er zijn. Ik heb wel familie getroffen. Ja, dat is een nicht van mij. Dat vind ik wel leuk dat hij mij is. Dat wist ik net, hè. Ik heb net zo heel volle contact met de neven en nichten net. Maar nou, dat is wel leuk. Oh, we hebben nooit contact met want het is gelijk als je ze een keer treft in Drachten of zo met een braderie of zo, dan jongens hij wel eens. Hè? Dan had hij van die groepjes. Ja, en dan is het correct treffende treedt hij dan vaak zich wel. Het wordt al wat drokker. En Anneke en Griet ben ik van de partij. Kunnen we dat proberen? Proberen, ja. Proberen? Kunnen we dat proberen? Ja, kosten, ja. Sicilianische oliven. Zelf geproduceerd bij mij. Oké. Pur natuur. Ja. Oké. Wie er ook? Wie is het ook pur natuur? Ja, dit is pur. Pur natuur is het beste. Ja, een pracht, hè, hoe het dat doet. En hij zet hem op een boormachine. Ja, zo goed. Ja, maar zo. Dan snijpen ze. Zo. Ja, vinden we duurt. Ja, roep ik aan. Alles zuiver voor de hand. Dat is het beste testament. Joehoe! We hadden hartstikke gezellig met z'n allen in het hotel. Hè. Ze zijn super lief. Ja, maar het is onderling. Hè. Ja, dus, heel mooi sfeer. want dat is toch ook wel belangrijk. Als de onderling, als collega's het leuk maken waar heeft en maken wat dingen dorst. En dat moet wel een hele week bijna wezen. Dus dat moet ook wat klikken. Ja, nou ja. Dan gaan wij altijd alleen, Anneke en ik. Maar ja. En jij bent een soort Geer en Goor aan het €4 een stukje chippen, dat is een beetje te. En pisakjes, nou die bereid ik zelf. En 25 van Maria. Nou, ik zei even, ik zei het Maria beeldje, €24. Ja. En wat doe je ermee? Niks. Ik knibbel er net voor. Ik Nee, dat is toch zo? Ja. Ik moet afgehouden dienen. Ja. Foekje wie cremeverzwargster. Hoeveel baan had ze eigenlijk op een vraat zet? Meer dan 1000. Ja, hij telt. Ik hier alle kaartjes. Ja, en Oerlbeek West hier schrijven. Ik hier net een kaartje en dan schrijf ik het op. Ja? Ja, toen was dus huis opgebrand. Alles voor. Toen ik weer begonnen ben te werken in mijn trouwen, toen was ik de enige vrouw in Friese Pjellen die werkte. Nou, dat klonk voor huizen en daar. Ik zei, ik had er bijna nooit alleen gelaten. Ik ging 14 jaar naar school gegaan en ik ben toch weer thuis. He? En dan was no zien. Bij de school zien pakers en beppers, maar alle mensen werken. Ja, ze willen graag alles aan, hè? Ja. Ze maken een mooi huis, ze maken een auto aan. Ben je keer in die hier op vakantie? Ja, maar vond je hem dat vroeger net? Nee. Nee. Wie in
vroeger workerijen. Nou, ik bedoel... Maar ik kwam me helemaal niet voor. Je kon net bij Veewijk. Nee. En ik had nooit slim gevonden, dat weer machtig leven. Du hast een verrekt mooi steltje. Ja, mooi? Ja, ik vind het heel mooi. Dit binnen Henk en Mario. Henk is de chauffeur en Mario is zijn vrouw en werkt bij de politie. Hoe had ze er eigenlijk moeten? Ja, toevallig ook in Oostenrijk. Ja, in Krems. 2 jaar geleden. Toen reisde mijn moeder met Paulusma reizen met een fietsreis over langs de Donau. En daar is ze in bad gevallen en een heup uit te komen. Dus die belandde in Krems in het ziekenhuis. Ja, toen kreeg ik contact met hem. Ja, de chauffeur? Ja, je bent de chauffeur. Ja. Ik ga eens bij haar op visite in het ziekenhuis. Want ja, ze leidde maar wat lenner en ze kennen Duits en Engels. Dus ik deed maar wat hennen. En nou ja, toen kreeg ze een telefoon van haar dochter, deze. En toen zei ze van, ja, leuke dochter en dit en dat. En dus ik nog een lenner en ik weer op dat moment ik een lenner. Dus nou, ze kregen we wat contact via sms. Romantisch. Ja, super romantisch. Ja. Nou ja, toen was ze op een gegeven moment natuurlijk nieuwsgierig naar mij. Ik heb van mij gegeven. En toen had ze haar mem zijn van, nou ja, ik kom die kant op. Want ja, was luister ik maar wat lenner. Dus toen is ze naar Oostenrijk, oude reizen. Ja, naar Wenen, naar het vliegveld. En ja, toen had ik al meer en meer opvang. Ja. Zo, kan je het zo zeggen? Ja. 2 jaar later ben ik getrouwd. Ja. Mario zit ook in de band van Henk. De Germ en zijn broer treden ze dan op. Reense, de man van Foekje, wil wel even shitten. Ja, niks ervan. Maar dat ik weer voor kan wel even zitten. 3 euro. Van die goed bedoelde ratzooi. Dat is goed. Hij weer raak. Ja. Dat had Reense wel vaker dien. Wie is zelf jouw weg? Jouw dochter. Die een wend in Emmen en de andere wend 2 maanden in Drachten. En die wend in Zwaar. Voor Elise. Mooi. Oh, wat enig. Ook nou liedjes bij me de Famkes. Famkes, dat is vergeten wel heel. Wij zijn net alleen collega's, maar wij zijn in wezen echt vriendinnen. En dat is, denken de meesten wel zo. Ja. Wij komen heel protte bij en wat. En dan is het... Door dik en dun, hè? No. Dat is mij net verstukkelen, hè, blikstje. Nee, het is goed. Ja, nee, maar het is altijd mooi. Ja, gezellig. Altijd gezellig. Altijd in het leven laatje. Ja. En we gaan praten weer. En altijd eerste let thuis. Als ik bij hem bij kom. Eerste bedrijf. Of ik blijf er sliepen. Ja, dat zeg ik wel eens. Nou, hier dat vogeltje. Hier de wetter in, hè? Ja. Zeg er even wat wetter in, hè? Die man die snapt er niks van. Zeg wat denken, die verrekte Hollanders. Nou, mooi dat. Zo, dan wist wat dit is. Ik zei, ik wist niet wat er weer. Toen zei die man er even wetter in. Hield het Foekje nog even troffluitend. Sloepen Anneke en Griet in het katholieke kerkje op het Dwarfsplein. Ik wil even zien in die biechthokjes. Ja. Dat is net, daar heb ik dan nooit wat uit de maatjes gedaan. Zullen ze nou wel biechten dan? Doen ze dat nou wel? Ik ken maar de meeste katholieke mensen die doen dat. De pastoor wordt in één en zo. Deze zet de pastoor in, die doet dat ding om. Doe 6 jaar, want dan ben je geen pastoor van meer hoor. Doe best geen pastoor. Maar, zo. Ze zeggen net wat hij ziet. Dat wordt donker door die dom. Zie je dan gewoon rechter? Nee, maar die pastoor. Die pastoor die zit weer toezest. Oké. En de klant is. De mensen die praten hier, die biechten hier dan. Ja, ze van mezelf. Ik had wel in mijn hele doopsteel leggen. Want zie je, het is donker door die dom is dicht. Die dom komt dicht.
Dan zoekt u net wat er zit. Ach. Dan zoekt net wat er zit. Nee. Dat is wel wat apart, hè? Ja. Ja, ik vind er soms wel eens bij katholieken. Ja, dat is gewoon dat min. Ik wil een protte poppenkast met de grote dingen op de hallen. Ach ja. Ja, dat vind ik gewoon. Dat is, ja. Maar ja, dat is met tradities en daar heb ik respect voor. Maar daar heb ik niks mee. Daar heb ik niks mee. Nou, als ik dit jaar samen heen zie, dan val ik stil en dan zie ik al die bibelgedeelten. En dan stel er een waar die ervan zei van, nou, dat is je poppenkast. Absoluut niet. Ik zet alles naar een man en zet ik voor dominee van de Veer. Ja, vind ik prachtig. Want dat is begrijpelijk. Die man die vertelt en dat is zo begrijpelijk. En dan is die oren en dan zegt oh, dat is nou wat in. Ik vind het prachtig. En meesten die het wat mij maken, die vertellen daarover. En ja, dat spreekt me heel goed aan. En dat vind ik prachtig. En ik vind al die uitbeeldingen, daar komt het al jaren voorbij. Ik vind het prachtig, de hemelvaart. En dat is nog zo'n oud boek. En het is, ik geloof er wel in. Ja, maar dat geloof heb ik ook. Wat dat betreft heb ik precies hetzelfde principe. Ik ben meer ik zie naar de blankes en naar dag en nacht, maar naar de natuur. Dat is voor mij bewijs dat er een oppermachtig wezen is. En hoe die hiet, dat vroeger is leert, dat is God. Ja, maar ja... Dat was een leeuwen. Dat was ja, maar dat is dan van mij... Hoeft net, maar het mag net, maar dat is, als dat zelf leeuwen worst, als dat hier versteert, dan mag dat aannemen, want dat kist hem net zien. Kist hem net aanrijden, je kist net even mijn België. Jawel, maar ik hoef er net leuk raak te leeuwen. Nee. Bastolio's, maar ik leeuw krijgt ze sterk als die. Dat bedoel ik. Op een andere manier. Op een andere manier. Daarom respecteer ik de natuur en al die dingen eromheen, maar ik weet echt van mezelf dat er een God is. En dat is niet in de beleefde te worden door, denk ik. Ja. Zo zal het wel. Nou, maar eens dus even meekomen hier over het kerkhof. Zo mooi is dat. Dat we stil van hoe die mensen hier, jongens, ja, dus daar ben al hier, maar even zien. Hier hebben ze al je kistjes. Bruinen hier en jongens is het ook heel mooi om te zien. Maar alle je blom, hoe goed dat dit al je verzorgen wordt, dat is... Ja, zo wil ik eigenlijk in principe ik wil een graaf hebben, dat ze goed onderhouden wordt. Maar ja, ik laat me verstrooien, hè, dus in principe. Maar ik vind dit prachtig. Griet stiert vanzelfs in Friesland nek op een plank met Tekken van der Meer en speelt het sek typkes. Maar wist je de nieuwe Tekken van der Meer? Wil ik de nieuwe Tekken van der Meer? Ja. Nou, ten eerste ben ik dan geen Tekken van der Meer, want ik ga dingen die hij Tekken net en ik Tekken dingen die ik net. Nee. Ach nee, er komt geen nieuwe Tekken van der Meer, want er is Tekken en elk had zijn eigen dingen. Ik kom bij hele oors met hele andere dingen, maar ik maak het heel graag aan. Ik dat cabaret-typetjes, dat. En stiekem, wij zijn er al meestal die met de Friese tienlijke scouten nemen, omdat ik eens jong en de typetjes speel. Maar houdt Tekken ermee op? Nee, de theatershows zullen voor hem minder worden, of wat er ermee ophoudt. Maar nee, hij had al een paar keer zijn van in de zaal, naar wij van het is een misverstand. Hij had het misschien een keer zijn, had hij het een keer zeggen, dan is het natuurlijk het hek van de dam. Maar nee, Tekken zal net ophouden, denk ik. Tekken is een man die op het podium leeft en die het machtig vindt om mensen te vermijden.
En dat ben wij alle jaar. Dat had je toch gek of net? Dat ga ik ook. Ik zal hetzelfde ha. Ik zal misschien ook ooit een keer zeggen, het zal wat minder worden. Anneke zei het ook, het is net meer zo vol als vroeger. Maar dat bloot een podiumvrouw, dat bloot een volksvrouw om de mensen te vermijden. Dat is al Pieter Gerbe en Jaap en Doer, ook al ja. Want wij bij mij graag mensen vermijden. En dat gaat er nooit uit. Dus de kerst net zei ze van jongens, we doen dit nog even en dan houden we op. Nee, dat doet het niet. Jongens, het zo leven, meisje het giet op. Doet ze bij beleven, eet het net gewoon. Paken stieren breden, peppen die ze los. Ze rieden het zieke beter als die hele Olaf Cross. Ik wil alle jongen wel optreden. Ik wil er uiteindelijk als het puntje bij paten komt, dan zoeken we wel in het harnas sterren. Ja, dat zou ik wel willen. Maar dan moet je natuurlijk wel rekening mee houden dat is het ouderwust. En dat is dan ook probeert een beetje dat repertoire erom aan te passen. In de hoop dat het tijdloos blijft. En dat ik daar nog heel lang vooruit kan. Ik zong overal waar ik kom een fleurig lied. Maar in mijn ziel kroop stadig om een slimme strijd. Je mist de zinnen als het viersen te lang rijdt. Van haar nijenoemers had Anneke de teksten er op papier wel bij. Ja, ik haal het hem. Ja, maar heren, het is natuurlijk wel zo. Die hudde ski van mij wordt al wat minder. Dus, toen nemen ze het op. Ik heb me echt niks stil, dus kan ik me net voor je. Nou, dat jetten, dan moest je op een gegeven moment dat proberen aan te passen. Zodat het toch nog zo'n blauwe is. Maar dat de mensen die ik waarderen aan mooie luisterliedjes. Dus dat zal de tijd leren. En lukt het net, dan lukt het net. Dan moet ik dat accepteren. Maar Is dat wel moeilijk of net? Nee, want ik ben eigenlijk nog altijd bezig. Ik ben altijd bezig om ideeën en plannen. En nee, eigenlijk net. Ik let het echt maar een beetje aan het tijd hoor. Ik heb meer dan 55 hier in Friesland aan bijt. En ik heb wel de indruk dat de mensen toch, dat is wel een hele goede relatie met Friesland opbouwd heeft. Het is terug tijd dat ik nog heel lang jongen zal. Het is terug tijd dat ik nog heel lang jongen zal. Het is terug tijd dat ik nog heel lang jongen zal. Dank u wel. Mooi, hè? Ja, nee, ik vind het zelf in ieder geval wel heel mooi. Zocht morgen weer naar Frieske muziek in Eestrik. Dan volg je weer Herman. Ik wil er een beetje om wennen. Nee, nog niet. Nog niet. We zijn bijna 30 jaar getrouwd geweest. Beide voor de tweede keer. En dat was zo geweldig. Maar ik krijg vlinders in mijn lief. Hij is schenkt van lief. Dat ben ik nemmen. Zonder remmen. Zonder remmen. Dat ben ik nemmen. Zonder remmen. Juist. Morgen achtervolg je weg door de Veeman. Ik geloof dat ik altijd bij die blauw. Ik geloof dat ik altijd van die blauw. En Mient. Eén keer in de week kom ik met paak en dan praten wij en dan zijn hier wordt zin om erin op vakantie. Zocht morgen weer naar Frieske muziek in Eestrik. Voor het dadelijks naar hier.